ik ben Iris van Mama Botanica en ik leer jullie graag meer over plantjes. Dit is deel 1 van een serie die helemaal gaat over de verzorging van je cactussen. Ik ben op bezoek gegaan bij cactus- en vetplantenkwekerij Ubink om hier van alles over te leren. En deze serie is eigenlijk een snelcursus cactusverzorging. En in deze video zal ik je alles vertellen over je cactussen en zonlicht. Als de allermakkelijkste planten om voor te zorgen. En nou zijn ze ook heel makkelijk gelukkig te houden. Maar er zijn wel een paar basiselementen die je op orde moet hebben. En de eerste daarvan is de hoeveelheid licht die je cactus krijgt. Verreweg de meeste cactussen zijn van nature gewend om in de volle zon te staan. Dus ze willen graag ook zoveel mogelijk direct zonlicht. Een raam op het zuiden bijvoorbeeld is ideaal, want daar is het meeste zonlicht. Heb je dat niet, zorg er dan in ieder geval voor dat je cactus een paar uur direct zonlicht per dag krijgt. Want op deze manier krijg je de mooiste en gezondste planten. Zet je je cactus op een plek met te weinig licht, dan kan het in eerste instantie zijn dat je cactus gewoon wat minder hard gaat groeien, omdat hij dus minder licht krijgt. Zet je je cactus helemaal te donker, dan kan het ook zijn dat hij een beetje ielig gaat groeien. Dat hij een beetje dun wordt en heel erg lang gerekt en een beetje misvormd eruit gaat zien. Want dan zijn ze eigenlijk op zoek naar meer licht. Zie je bruine droge plekken op je cactus ontstaan, dan kan het zijn dat die volle zon juist even iets te heftig is geweest voor je cactus. Het is dan het best om je plant een beetje te laten wennen aan die volle zon, door hem langzaam aan meer direct zonlicht bloot te stellen. Op die manier kan hij zich het beste aanpassen aan zijn nieuwe plek. Zet je cactus dus op zo'n licht mogelijke plek, bijvoorbeeld in de vensterbank, en zorg ervoor dat hij in ieder geval een paar uur per dag direct zonlicht krijgt. Wil je meer leren over cactussen? De volgende video gaat over het water geven aan deze stekelige vrienden.